Vandaag ben ik de TIG 200 Pulse aan het testen geweest. Eventjes kijken wat je maximaal kan geven en zo. Daar gaan we nu naar kijken. Welkom bij Harry de Ferryman. Ik ben Harry. Vind je deze filmpjes leuk? Duimpje omhoog. Wil je er meer zien? Abonneren. Belletje aanklikken, word je op de hoogte gehouden. En nu naar de TIG 200. Hier komen wat beelden. Dan ben ik gewoon aan het proberen. Ik heb er een grote cup in gezet. Ik denk, ik ga eens walking the cup proberen. Het apparaat op 200 ampère en een dikke homp staal erneer gegooid. Ik zeg, en dan kunnen we hem maar stoken. We moeten toch iets maken en om meters te kunnen maken op die 200 ampère en de walking the cup. Daar heb ik nooit op geoefend. Ik zeg, dat is wel leuk om te doen. En in het begin, en een hoop insluiting, gas niet goed. Ik zeg, jongen, ik had hem op 20 liter per minuut staan. Dat moet ruim voldoende zijn voor die grote cup. En het wou maar niet lukken. Deze gepakt. Dus hier kun je zien hoeveel liter dat die geeft, tot 20 liter per minuut. En hij kwam nog niet aan de 10. Ik zeg, hoe kan dat nou? Reduceer wezen kijken. Is dat hoog zat? Ja, een knik in dat kabeltje wat ik net vertelde, in dit slangetje. Dus hier zat de knik in. En dat kan er dus ook niet genoeg geluk door. Maar allemaal een hoop porositeit erin. Nou, een keertje eroverheen gelast. Niet dat dat fraai is, maar het maakt helemaal niks uit met wat ik aan het doen was. Ik was een maximaal test aan het doen met hem. Nou, ik kan jullie zeggen, hij schakelt niet uit. Nog niet, misschien. Hij blijft maar doorrobbelen. Op een gegeven moment de handen te warm, plaatje helemaal opgerookt, gewoon aan het verbranden. Zat op de 500 graden. Ging nergens meer over. Dat mag in het echt natuurlijk niet, hè, zo heel heet laten worden. Nu voor te testen maakt dat niks uit en ik wou walking the cup oefenen. Doet hij goed. De toorts hield zijn eigen ook goed. Is dan een WP26, die moet die stroom maar kunnen hebben, maar het is toch een hele aanslag. Al maar al ben ik 20 minuten bezig geweest. Wel tussendoor eventjes gestopt, een minuutje hooguit. En weer gas erop. En de inschakelduur is 60% bij 200 ampère. Dus dat wil zeggen, als je 6 minuten last, moet je 4 minuten stoppen. En anders valt die thermisch af. Nou, ik kan je verzekeren. Valt niet af. Stroom gemeten die eruit kwam. Nou, bij 200 ampère ingesteld op het apparaat, komt er 208 ampère uit, meen ik. Dus er komen nieuwe beelden van. Ik heb met de puls ook nog eventjes gepakt. De langzame puls, snelle puls. Die heb ik allemaal geprobeerd. Allemaal werkt alles. Hier kun je dus zien dat ik het aan het proberen ben. Het is wel 4 keer versneld. Heel dat gebeuren wat je nu ziet, tot de laatste las, dat is ongeveer, wat was het, 27 minuten. Ik had hier een hoop oxidatie. Ik denk, hoe kan dat nou toch net of er te weinig gas is? En dat was ook in het begin. Dus het slangetje zat geknikt, die de gas doorgeeft naar de toorts. En ik snapte er helemaal niks van. Daar heb ik hem gezien. Knikje erin. Eventjes anders leggen. Proberen. Was hij beter, dacht ik. Even controleren nog. En we gas erop. Nou, ik ben dus gewoon een beetje van alles aan het proberen. Ik moest gewoon een hele tijd lassen op 200 ampère. Kijken hoe lang dat die machine, dat die inschakelduur was. Hier ben ik gewoon met de hand een zwaailasje aan het maken. Ik heb walking the cup. Dat doe ik anders nooit. Daar ben ik ook nog aan het oefenen geweest. En zo zijn we een beetje aan het vlieren fluiten om die inschakelduur te weten te komen. En ik kan jullie vertellen, die is gewoon goed. Op een gegeven moment gaf ik het op. Nou wordt het te heet aan je handen. Want dat plaatje, dat heb ik nou wel zo warm gestookt. Zo warm gestookt. Normaal doe je dat niet. Hij zat op 505 graden. Ja, dat zie je straks nog. Dat ik hem een keer mee dat ik het laat zien. Maar 505 graden, dat is gewoon veel te heet. Het was wel lekker, want het was niet echt warm in de garage. Het was maar een graad of 7. Ik had de kachel niet aan. Dus ik denk, ik ga toch lassen. Dat komt er van eigen goed. En het kwam goed.
Kijk hier, Walking the Cup, dat is iets wat ik nooit doe. Je ziet ook dat ik de slag nog niet echt te pakken heb, zullen we maar zeggen. Maar dat komt wel, als ik mijn eigen daarop toe ga leggen, dan ga je dat wel leren. Het is in ieder geval een mooie grote cup, waar dat makkelijker mee gaat. Want het is echt zo'n Jumbo Cup. Ik dacht, proberen we ook eens. Eentje besteld. En nou flitste mijn helm. Keek mijn eigen schil. Ik had er hele lage vermogens mee gelast. En ik had hem eigenlijk niet versteld. En op een gegeven moment ga je daar last van krijgen. Dan moet je hem hoger zetten. De vertraging wat langer op de helm. Kijkt hem bewegen. Als je dat zo de hele dag moet doen, nou, dan ben je wel moe. Het is niet echt relaxed lassen, zeg maar. Maar goed. Wel leuk om het uit te proberen. Vingertjes weer heet. Ja, toorts, dat ging wel. Die werd nog niet zo warm. Die zat rond de 100 graden. Dat had ik ook nog gemeten. De machine die kwam niet hoger als 30, 35 graden. Het is wel wat ik zei, hè. Het was maar 7 graden of zoiets. Het was onder de 10 graden in ieder geval in de garage. En dat kan zo'n machine natuurlijk veel meer, omdat je hele koude lucht aanzuigt. En die koelt gewoon veel beter. Want voor zover ik het weet, die test met je inschakelduur, die gebeurt met een omgevingstemperatuur van 40 graden. Ja, dan is dat wel lekker als je dat in 7 graden moet doen. Hup, handschoenen weer uit, heet. Nou, eventjes mee te kijken. Ja, 500 graden was hij. Dan zie je straks nog een keer, want ik geef er niet op. Ik draai het plaatje om en dan gaan we nog een keer. Zo, plaatje omgedraaid, stukje tussenuit geknipt. En dan gaan we weer. Nou, verschillende dingen proberen hoe het makkelijkste gaat om te wandelen met die cup. Wat de makkelijkste beweging is om toch vooruit te komen en het gewenste effect te hebben. Dat is me op een gegeven moment wel gelukt dat je er redelijk fatsoenlijk uitzag. Maar ja, het is wat ik altijd zeg met lassen. Oefenen, oefenen, oefenen. En uitproberen, dingen durven te proberen. En op een gegeven moment heb je iets, dan lukt het. En dan moet je oefenen dat je dat kunt herhalen, zeg maar. Allemaal, zo blijf je bezig, zo houden ze je van de straat, zullen we maar zeggen. Ja, weer de toortjes anders houden. Kijk, je snapt als je zo de hele dag zit heen en weer te schudden, dat dat niet gemakkelijk is. Nou, echt toevoegen doe ik niet, ik leg er gewoon de draadjes bij. Nu hou ik ze zelfs niet vast omdat ze te kort zijn. En het plaatje is echt heet. Jullie krijgen dadelijk nog fotootjes te zien hoe dat de lassen gelukt zijn. Niet te veel van voorstellen, maar ik ben in ieder geval goed bezig geweest. Ongelooflijk. Het ging vandaag dus niet over die last die ik hier gemaakt heb. Maak wel een paar foto's van, zijn altijd nieuwsgierig naar. Het zijn echt geen schoonheidjes geworden. Hij is wel lekker warm hoor. Ik heb geen kacheltje meer nodig in de garage. De volgende keer ga ik hem eens op de lage stromen proberen. Kijken hoe laag dat de stromen kunnen, dat je nog een stabiele boog heeft. En die dingen. Deze keer heb ik hem echt geprobeerd op een groot vermogen. Dus al met al, van alles geprobeerd
in de hoge bereiken. Snelle puls, langzame puls. Volgende keer gaan we dus lage stromen proberen. De inschakelduur weten we die. Nou, die klopt. We hebben ze gemeten. Er komt uit wat het display zegt. Zelfs iets meer. Een ampère of 5. Dus ja. Ik ben razend benieuwd wat je de volgende keer gaat doen. Ik wil jullie bedanken voor het kijken. Vragen erover. Hieronder stellen. En ik ga afsluiten zoals ik altijd doe. En dat is zoals we in Brabant zeggen. Houdoe.